Bij een les van Jimi Hendrix Voodoo Child. Oké, deel 1 van de les, de intro. Gedempte noten. Scratched notes. Nou, wat wil dat zeggen? Je gaat gewoon met je vingers heel zachtjes op de hals de snaren aanraken. En dus niet, dat klinkt niet zo lekker, hè? Goed, dat is wel duidelijk, denk ik. En daarna ga je dus dit spelen. Het is een E-blues. Je afvraagt welke toon dan gebruik ik. Hier zijn de noten vanaf de 7e fret G-snaar. Hammer on, pull off. Kijk hier. Bij de 9e fret van D-snaar. Dan ga ik door naar dezelfde noot waar ik mee begon. 5e fret D-snaar. D-snaar en dan pull off naar 5 fret D-snaar naar 7 fret E-snaar, 7 fret van de A-snaar. Voor de rest ga ik gewoon langzaam voor je spelen, zodat je een beetje kan horen hoe het langzaam klinkt. En probeer gewoon mee te doen. Als het even niet gaat, stop dan even. Spoel dan even alles terug en probeer het gewoon opnieuw. Het gaat te veel tijd kosten om alles echt noot voor noot uit te leggen, dus ik zal het nog een keer voor je doen, dan een klein stukje gedeeltes ervan. Ik zet het volume ietsjes harder aan. Zo. eindelijk de intro. Dan nu naar deel 2. Dan hebben we dus een riff die bijna door het hele nummer gespeeld wordt. En hou ook in gedachten dat Hendrix heel veel improviseert in dit nummer. Het heeft geen zin om al zijn riffs en licks te gaan uitleggen nu. Het gaat eerder om het principe om van een liedje te leren. Probeer
zinvolle dingen uit een liedje te leren. Ga niet per se alleen maar domweg je hersenen uitschakelen en iets proberen na te spelen. Daar kom je gewoon niet ver mee. Het is beter om echt iets uit te gaan leren. Oké, okay. Genoeg gebabbel over dat. Dus, nu de riff. Van de G-snaar, of E-snaar. C-snaar. Even een losse E-snaar. Dan bij de G-snaar tweede fret. Doe je dan. Daarvoor speel je trouwens. Maar je zou het kunnen doen. Dat doet hij trouwens niet, denk ik. Nee, dat doet hij niet. Maar je zou het wel kunnen doen. Maar mijn voorkeur is toch wel zonder die losse D-snaar. Je kan nog ook dit er tussendoor toevoegen. Voor het geval dat je al vraagt wat voor akkoord het is. Het komt vanuit een E-mineur 7. Dus die Ray Vaughan doet het ook af en toe tussendoor. Maar het moet niet, je kan van dit bij doen. Goed, en dan hebben we nog een paar dingen die erbij komen. Onder andere wat standaard dingen die hij van de blues heeft. En dat is onder andere. E7 gaat die dingetjes hier en daar verschuiven naar dit. Zoals ik het over een gewone E7 heb, dan heb ik het hier over. No positie. Maar ook deze. En doet hij zo. G-snaar. Ik heb een losse D-snaar en ik heb de vijfde fret van de A-snaar met mijn derde vinger. En ik speel een losse E-snaar. En dan ga ik een halve toon lager mijn akkoord verplaatsen naar dit. En het enige wat er verandert is, ik speel mijn eerste vinger op de tweede fret van de G-snaar in plaats van met mijn derde vinger hier. Dus ik verschuif het akkoord een beetje. Dus dan heb je dan je derde vinger. De vierde fret van de A-snaar en heb je. Ik speel niet de B-snaar, het is gewoon dezelfde snaar weer. Ga ik terug naar de riff. Deze speelt eigenlijk ook niet gewoon een E7 hier, maar het komt hier vandaan. Zeg maar. Als je een blues zou spelen, zou je dit regelmatig kunnen horen.
Dus dat komt er. En tot slot het laatste gedeelte. Er zitten nog solo's ertussen. Ik weet dat je dat waarschijnlijk ook wilt leren. Want ja, die klinken natuurlijk lekker. Maar daar heb je toch een aparte les voor nodig. Want dat draait gewoon om pentatoniek en blues in de stijl van hoe Jimi Hendrix het allemaal doet. En dan komt er, als hij zingt Cause I'm a Voodoo Child, dan speelt hij. En dan gaat hij daar weer naar terug. Hij speelt dan hier een C7. Als je dat afvraagt. Maar je mag het ook als een C9 zien. Maar houd maar gewoon deze drie. Dan schrijf je dan een hele toon hoger naar dit. Als je even niet weet wat een C7 is in deze vorm. Tweede vinger, derde fret. A-snaar. Eerste vinger, tweede fret, D-snaar. Derde vinger, derde fret, G-snaar. Dat is het hele nummer zo'n beetje. Vergeet geen reactie achter te laten. Een duimpje omhoog hopelijk. En deel alles met je vriendjes en vriendinnetjes op Facebook's huis, Twitter en bla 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 enzovoort. Bedankt voor het kijken.